Na een avond stappen besloten 4 jongeren van een studentenvereniging bij dit bruggetje over de markt te gaan zwemmen. 2 sprongen ook van de brug af, maar na de 3e sprong kwam een van de jongens niet meer boven. Zijn vrienden belden 112. Duikers van de brandweer zijn onmiddellijk het water ingegaan en die hebben heel snel de drenkeling gevonden en aan de kant gebracht. En daar is hij vervolgens langdurig gereanimeerd en toen naar het ziekenhuis gebracht. Is er iets te zeggen over de toestand van die jongen op dit moment? Nou, de toestand van het slachtoffer is zorgwekkend. Zijn familie is inmiddels ook bij hem in het ziekenhuis. We zijn wel erg bezorgd, want hij heeft toch wel enige tijd in het water gelegen. De avond begon juist erg vrolijk met een diner ter ere van de verjaardag van een van de vrienden. De avondstappen die daarop volgden eindigden dus dramatisch. Een grote klap voor de medestudenten. Ja, die waren vanmorgen natuurlijk al heel erg onder de indruk. Dus we hebben direct slachtofferzorg gewaarschuwd. Die zijn ook daar heel snel ter plaatse gekomen om hen te begeleiden. Maar ja, de schok is natuurlijk enorm groot.